ik ben Mike en ik kom je hier vertellen over een nieuwe serie. Dacht je nou echt dat mijn mond niet kon bewegen? Wij komen namelijk met een animatieserie. Yep, een serie waarbij wij als 8-bit crew avonturen beleven. Hier op het hoofdkantoor van Anon Gameviews. Ja, dat klopt Dennis, alleen de rest van de crew gaat ook wel eens naar buiten. Heel leuk, Lo. Maak je geen zorgen, Dennis. Ik blijf hier binnen bij je. Maar zoals Lo zei, soms zijn we binnen en soms zijn we buiten. En dat kan jij beslissen. Ja, jij! Na elke aflevering kan jij in de reacties achterlaten wat jij volgende keer wil zien. En dat kan van alles zijn, want nou ja, het is allemaal geanimeerd. Dus wat wil je zien? Games, auto's, landen, monsters? Albert in een tanga-string. Lo met een afro. Ik met een afro. Het kan allemaal. Allemaal! Wacht, maar als het maar niet 18 plus wordt. Ah, jammer. Dus check binnenkort deze animatie met de hele NLG-crew. En wie weet, met wie nog meer. En vergeet natuurlijk niet een groen duimpje te geven. Later. Wee!